bij de kwartels, bij de Japanse kwartels. Het zijn mooie vogels, maar ook vrij groot. Komen we aan bij de prachtvogels en de kanaries en die hebben we allemaal gehad. We gaan nu naar de klassieke, papegaaiachtige en zo. En gaan we zo kijken. Het heeft niet zoveel zin om te gaan praten, je hoort het amper. Praten, dat is denk ik niet zo handig. Om iets te vertellen over die vogels weg altijd te zwetten. Maar dat heb je ook met die hele grote vogels. Die gaan ook echt iedere keer heel hard praten. Heb je alles gehad? Ja, ik heb het gedaan helemaal. Ja, ik ga echt alles doen. Ja, ik ga niet alles doen. Een dorpje zeggen? Ja, doe maar. Gaan we eerst even kijken hoor. Ik heb hier deze. Van die airline.
ik doe niet zo groot. Kijk, en een deel van de plant heb ik er. Nee, ik ook. Huh?